willen onze moeders bedanken. Omdat ze er altijd voor ons zijn. Omdat ze altijd voor ons klaarstaan. En daarom zijn ze zo speciaal voor ons. Mama, I love you. Lieve mama, vandaag is het moederdag. Een dag speciaal voor jou. Ik zit hier om te vertellen hoeveel ik van je hou. Dikke kus. Ik voel me blij. En ja, en ik hou veel van mijn ouders. En ja, de rest weet ik niet. Ik wil mijn moeder bedanken wat ze me allemaal bij mij gaf. En ik hou heel veel van jou. En je krijgt van mij een groot cadeau op moederdag. Ik hou van je. Ik wou tegen jou zeggen, mama, dat ik heel veel van je hou. En dat ik het heel leuk vind als ik bij jou thuis ben. En dat ik het leuk vind om samen een film te kijken en alles te doen. En dat was het. Onze moeders zijn de liefste en de beste, maar... Ze kunnen ook heel chagrijnig zijn. Mopperig ook goed. Dat was het. Nou, dit was het. Ik ben blij dat mijn moeder heel veel voor mij wil doen. Mama, die komt altijd voor mij op. En daarom doe ik dit voor jou. Ik hou van jou. Ik vind mama heel erg lief. Wat ligt er op de grond? Popcorn. Popcorn, ja. Jammer. Die is op. Ja. Ik vind mama heel erg lief. En ze doet ook heel veel dingen voor ons. En dat vinden wij heel leuk. Ja. Ik vind je lief, mama. Mama, ik vind je lief. En ik vind je lief, papa. Ik vind je lief, omdat je altijd zo lief voor me bent. Kijk. En ik ben lief op papa. Zo, dat is leuk. Ja. Ik ben zo verliefd op haar. Ik vind mijn moeder heel lief. De liefde van de wereld. Ik moet nog even nadenken. Ik vind mijn moeder lief dat ze alles voor mij kookt en voor mij iets doet. En ik mag iets als ik iets wil kopen, dat zij ja zegt. En ze koopt ook heel veel dingen. En ze leest ook boekjes voor als ik ga slapen, maar soms wil ik het niet. En dan... dan doet ze altijd heel lief. Ik vind mijn moeder ook lief dat ze dat ik mag buiten spelen. En als ik iets koop, dat ze zegt dat ik voor jou ga kopen. En ik heb ook een cadeautje gegeven aan mijn moeder. Over mijn moeder. Ze is heel erg lief en ze gaat vaak met ons in de vakanties ergens naartoe. En we mogen meestal een paar minuutjes langer uitrusten of een paar minuutjes eerder uit bed. En ik mag altijd in de vakanties, als ik uit bed kom, eventjes wieën. Ik wil even zeggen dat mijn vader 3 jaar is overleden en dat we hem nog steeds altijd missen. En dat ons mam het supergoed doet nadat wat we allemaal hebben meegemaakt. En dat ik superveel van haar hou en dat we samen wel komen. Toch hebben we nog steeds steun van ons pap. Die houdt ons nog steeds in de gaten. Lieve knuffel van Steffi. Mama, je bent de allerliefste moeder van de hele wereld en... Ja, daarom zit ik ook hier, want ik vind je super lief en super knap. En ja, en dit is dan voor moederdag. En ik ben blij dat jij mijn moeder bent. Hoi lieve mama, ik hou heel veel van je. En ja, daarom ben ik ook in deze bus gaan stappen. En
Ja, jij bent ook heel mooi en lief. En I love you. Kusjes, Zoe. Mijn mama is de liefste van de hele wereld. Ik vind haar heel mooi en ze is echt de liefste van de hele wereld. Ja. Ik hou van mijn mama en ik wens je super mooie dag. Want jij doet alles voor mij en ik hou van jou. En je kan je ding doen zonder jou, want jij doet alles voor mij en ik ben daar heel erg blij van. En ik doe ook nog iets voor jou voor moederdag. Het is een verrassing of van school. Klaar. Hallo moeder, ik hou van je heel erg. En ik hou van je heel erg. Je hebt een lieve moeder. En je koopt altijd en je verzorgt mij altijd. En doei. Ik vind mijn moeder heel erg lief en ze zorgt ook heel goed voor me. En ik vind mijn moeder heel aardig en ben ook blij met mijn moeder. Hetzelfde geldt ook voor mij, want ik vind mijn moeder heel erg lief. En je moeder is gewoon je hele leven. Je kan niet leven zonder je moeder. Ik vind het ook, als ik geen moeder had, dan wilde ik zelf ook niet leven. Maar ik vind met mijn moeder heel erg gezellig. En mijn gezin ook, vind ik ook heel erg gezellig. Ik vind natuurlijk vaders ook heel erg leuk en heel lief. Maar moeders zijn altijd heel anders. Wij wensen onze moeder een hele gelukkige moederdag. En wij zijn nu op tv en we wensen je een hele gelukkige dag. En wij zijn Alicia en Dylan en wij zijn jouw kinderen. En wij vinden echt dat jij onze liefste moeder bent van onze hele wereld. En we wensen je een hele fijne moederdag. En we geven je hele leuke cadeaus. Ja. Mag ik? Ja. Lieve mama, ik hou van jou. Je bent mijn lieve mama. Mama, ik hou van jou. Want met alle lachen overal. Ik vind je leuk en ik vind je fijn. Van moederdag is niet een dag vol pijn. Moeder is lief en ze gaat alles van me kopen en ze is de beste moeder van mij en ze koopt altijd voor mij en ze gaat altijd voor mij alles kopen en auto's en lieve moeder. Ja. Mijn mama is lief. Ze heet Marion. En daarom... Hij helpt mij altijd. Met bananen... Of ze... Mijn bananenschilder afhalen. Ja, die vind ik... Ik vind niet zo lekker. Nee, maar appelschil wel en perenschil ook. En sinds appelschil ook niet. Nee. Sinds appelschil opeten. Nee. Doe je het ook niet? Nee, maar appelschil wel. Ja. En aardappelen? Die zijn ook jakkie. Okay. Ja. Hoi lieve schat. Vandaag bij de uitzending... ben je jarig, 11 mei, moederdag, een mooie combinatie. Je bent supermoeder, vind ik. We hebben een huwelijk van 32 jaar. En we hebben nog heel wat jaartjes voor de boeg. Ik wil je van harte feliciteren. En hopen dat we nog heel ver in de toekomst kunnen gaan met onze kinderen.
En eventuele kleinkinderen, dat weet ik niet. Maar goed, daar hebben we zelf weinig invloed op. Maar van harte proficiat met je verjaardag en met je moederdag. En het feit dat je hoogstwaarschijnlijk vanavond, dat is wat eerder, Boxtelruilt zal gaan winnen. Ik weet hoeveel energie dat je erin hebt gestoken, hoe je je netwerk hebt gebruikt en ik ben kei trots op je. Hallo alle moeders en mijn moeder. Ik wil jullie een fijne moederdag wensen. Hoi mam, ik wil even zeggen dat ik heel veel van je hou en dat ik niet weet dat ik zonder je moet. Hierbij wens ik je een hele fijne moederdag. Ja. Oké. Nou, ik hou heel erg van mijn moeder, want omdat we zijn verhuisd, dan moet ik soms wel huilen. En ik zie mijn moeder niet heel vaak, dus ik wil graag iets inspreken voor haar en dat ik heel veel van haar hou. Schattig. Hallo, ik wil iets voor mijn moeder inspreken, ook gewoon omdat ik van haar hou, maar ook omdat mijn opa en oma, want ik ben in Australië geboren en uit Australië die zijn dinsdag waren die naar Nederland gekomen. Maar vorige week dinsdag waren die naar Nederland gekomen en deze dinsdag is de moeder van mijn opa overleden. Dus toen moesten ze terug, toen waren ze iets aan het regelen en dan kunnen ze volgende week dinsdag pas terug naar Australië. Maar dan komen ze vandaag om 5:30 ongeveer komen ze weer terug. En ik vind het zielig voor mijn moeder, want we hebben al 3 jaar of 2 jaar, dat weet ik niet meer, hebben we hun al niet gezien. En hun zijn pas 1 keer in de 5 jaar naar Nederland gekomen en wij 1 keer in de 5 jaar naar Australië voor 4 weken. En ik wil zeggen dat ik heel veel van haar hou en ik hoop dat ze nog terugkomen. Ik wil iets inspreken voor mijn moeder, want ja, ze is gewoon de liefste moeder van de hele wereld. En we hebben soms wel eens een ruzietje. We hebben soms wel een ruzietje, maar dat gaat dan wel weer over. En ik hou echt zielsveel van haar. En ik ga het nu zeggen. Ga maar zeggen. 1 kusje op je haar. 2 kusjes op je mouw. 3 kusjes om te zeggen hoeveel ik van je hou. 4 kusjes op je wangen, 5 kusjes in je nek, 6 kusjes om te zeggen, ik vind je helemaal te gek. Lieve mama, we houden superveel van jou. Je hebt heel veel voor ons over en daarom willen wij deze boodschap inspreken. Wij houden heel veel van jou en daarom willen wij dit? Je hebt echt alles voor ons over. We doen heel veel leuke dingen met elkaar. En we houden echt superveel van je. Je bent echt alles voor ons. Hou van jou. Nou, waarom zijn jullie hier, dames? Nou, we willen een boodschap in voor onze moeders, voor moederdag. Ja. Dat wordt een lange boodschap dan? Nee, heel kort. Oh, jullie gaan het samen doen? Ja. Jullie doen alles samen? Ja. Heb je het een beetje naar je zin? Ja. Vinden jullie dat ik het goed doe? Ja. Heel goed? Ja. Jawel. Heel goed. Ja. En Guus doet het ook goed, de cameraman? Ja. Als hij ons allemaal doet. Oké. Ja. Lieve mama's, we willen jullie een fijne moederdag wensen en we houden van jullie. En vonden jullie het leuk? Ja! Heel leuk? Ja! Ontzettend leuk? Ja! Oké. En gaan jullie nou weg uit deze caravan? Ja.